Zijn columns schreeuwt er met de pennen en een smartphone had hij net. Maar toch is het nog geregeld trending topic op Twitter. Hans Wiegel, de mastodont van de Nederlandse politiek, is joen mijn jenigste gast aan tafel. Aanst alles door zijn politieke avonturen en zijn passie voor Friesland. Nou eerst even het lippen van Hans Wiegel in Vogelvlecht. Hans Wiegel, oud 21 jaar, studerend politiek en sociale wetenschappen in Amsterdam. Hans Wiegel, naar eigen sissen de beste premier die Nederland nooit gehad had, is met 25 jaar het jongste Kamerlid eer. Al gauw werd er fractievoorzitter van zijn partij, de VVD. In 1982 komt hij naar Friesland als commissaris van de Koninginne. Wie is daar tegen? Naar mijn taxatie is dat een minderheid. Rond 1994 bloot hij hier het orakel van Ljouwert. Ook na zijn politieke carrière helpt Wiegel geregeld de media. Zo komt er in 2015 in opspraak om zijn rol bij een omstreden bouwfonds. Daar kunt u op rekenen. Tjentwurg wen het er in Aardegeer. Zat er zelfsheid op een bjusterbaarlijk plak. Griestelijk oud ben ik geworden. Ja, nou, je kan nog even omgeniezen het Friesk. Ik doe het in het Fries, je hoeft dat net te doen, maar compliment voor de stropdas. Dankjewel, Ja? Speciaal aangetrokken. Ja, mooi. Oké. Ja, nog altijd dat Frieske bloed erin. Ik heb je even een beetje tarret, want een heel soort collega's zeiden, ja, Hans Wiegel komt, 24 minuten interviewen. En die man die weet hoe hij dat dwam met de media. Nou, ik heb hier het boekje, Hans Wiegel en de media. En er zit eigenlijk in dat je altijd eerlijk antwoord ziet, maar dat jou de regisseur binnen van het peteer. Is dat nou dat bij u hoef ik dat niet te doen, want u houdt de leiding strak. Denk je dat? Ja, vast Ja? wel. Oké. Die illusie moet je hebben. Ja, maar dit is echt waar maar jou bekend van binnen, hè? Je optreden in de media. Maar het laatste, ja, hier in weer net zo heel vaak meer in stukken lange peteren, toch? Nou, moet je me even denken, aanstaande zondagochtend kijken. Ja, dan kom je weer. Dan ben ik in die uitzending van WNL. Ja. Maar, Dus je moet het ook doseren, hè? Ook ja. niet te veel op de televisie. Maar je vond dit wel een leuk concept, 24 minuten. Ja. Dan kun je eens even wat vertellen. Absoluut, leuk. Is alles wat je ze betocht, bewust? Heb je nog steeds strategie? Want dat zit in het boekje onder oren, dat je altijd een strategie... maar natuurlijk heb ik, dat hangt ook van het onderwerp af waar je het over gaat hebben. Maar je moet je strategie wel in je hoofd hebben. Je moet nooit over je strategie praten. Maar weet je nou echt wat jou graag sissen willen? Nou, dat hangt van de vraag af. Oké. Maar je hebt nog niks in Ik ben als was in uw handen. Oké. Als ik dus nou steeds PVV, hoe een nieuwe verkiezings binnen de partij die de meeste zetels krijgt, moet de VVD de maar regeren? Zeg je dan? Nou, in ieder geval heeft de VVD nooit uitgesloten dat met de partij van de heer Wilders weer gaat worden geregeerd. De kans is klein. Hij heeft zich toch wel geïsoleerd opgesteld. Maar ja, Nederland moet ook geregeerd worden. Dus, en het liefst natuurlijk door een meerderheidskabinet. En als je dan kijkt hoe het met die verschillende politieke partijen gaat. Hè, de VVD verliest ook wat. Het zijn natuurlijk allemaal peilingen, weet ik ook wel. Maar de huidige regeringspartner, de Partij van de Arbeid, die staat in die peilingen op 6 zetels. Ja. Hoe moet dat? Hè? Ja, maar je zegt toch, we sluiten niks uit. Nee, dat klopt. Heb je toch een goed gevoel bij Wilders? Ik heb hem nog gekend toen hij een jong ventje was. Maar dat wie net de vraag, heb je een goed gevoel bij? Ja, ik vind het gewoon, als ik strak kijk naar, is iemand een politicus die het vak beheerst, dan is hij dat. Hij zegt dingen waar ik het lang niet altijd mee eens ben, maar dat doet er niet toe. Hij heeft een enorm gevoel voor bepaalde onderwerpen, anders zou hij in die peilingen nooit zo hoog scoren. Dus ik heb respect en waardering voor zijn vakmanschap. Dat wel. En je zegt ook jouw partij, VVD, daar weer iets mee dan? Nou, die kans is niet groot, maar waarom zou je het uitsluiten? Oké. Nou, daar heb je in ieder geval, hoe de politiek, zat je dat vaker door wat zijn, hè? Lezen we waar eventjes in het nijs, hoe Maar ik wil wel een beetje uit de droom helpen. Ik zeg dat eigenlijk altijd over de heer Wilders. Ja. Dus ik heb niet Dus zomaar we hebben nog net je een hebt geen primeur te primeur. pakken. Nee. Ja, spietig. Nee, maar dat jouwt niks. Daar zit je hier ook net voor. Even de politiek. Staat we die beleven in Friesland. Mooi dat je hebt je Frieske strik voor. Zeg je daar nog een soort nou? Frieske politiek, komt dat nog binnen in Aardegeer? Nou ja, ik lees de krant niet waar. En er staat veel over de Friese politiek in. En als het echt om belangrijke dingen gaat, dan interesseer ik me daarvoor. Maar bemoeien doe ik me er niet mee. We praten wel, ik ben onder andere lid van
Het geheime Friese genootschap de Heren 17. Hè. Er zitten allerlei mensen in. Er zijn er ook 17. Het zijn ook heren allemaal. Hè. We zijn niet geëmancipeerd, dat houden we ook zo. En er zitten allerlei mensen in die met Friesland te maken hebben of te maken hebben gehad. Daar is, meneer Van Haarsma-Buma is sinds kort daar ook lid van. En die ligt ons dan bij over de landspolitiek. En daar praten we over van alles en nog wat. En dan komt natuurlijk ook Friesland aan de orde. Ja, maar binnen er nog zaken waarvan je denkt... had ik nou commissaris van de Koning wie hier het oorstien? Of van de Koning? Als ik dat al zou vinden, wat niet het geval is, zou ik dat nooit zeggen. Nee? Nee, waarom? Wat heb je er dan om te zeggen? Nou, dat zou ik anders hebben gedaan. Dan zeggen een heleboel van die trouwe kijkers... God, die oude zak, daar hoeven we het niet van door. Dus dat doe ik ook niet. Daarbij is het ook niet netjes. Nee. Huh? Nee, maar je komt er toch nog wel geregeld. Toch in het Nijs. Maar kritiek onder hoe die wachtgeldregeling hè, van D66 keer maar lid in. Dan zeg je, nou, skaf het al. Ja. Maar dat is geen kritiek op het bestaande beleid. Maar wat wil je daar mooi bereiken? Dat is kritiek op de huidige regeling. Ja. Maar wat dat zo iemand op een gegeven moment uit die kamer kan gaan... omdat ze zogenaamd, assistent wordt van mevrouw Clinton... wat absolute apenkool is. En dat mag ze in de vrije tijd doen... maar niet voor 7000 euro in de maand. Nee. Die de belastingbetaler betaalt. Maar had je daar echt lulk oer? Of denk je van nou, dat is maar goed dat ik het nog even zeg? Echt kwaad, echt lulk word ik nooit. Nee. Nooit Westek? Nee, eigenlijk niet. Enkele keer misschien. Maar nee, ik kan wel spelen alsof ik heel kwaad ben. Dat helpt soms ook. Maar als mensen aan je kunnen zien dat je echt kwaad bent... en dat je dus het roer kwijt bent... dan ben je veel te kwetsbaar. Dus dat moet je niet doen. Nee, dat gebeurt net. Ik wil even met jou naar het moment dat er mensen wel heel wien op jou. Dan hebben we het over het Herenakkoord. Dat was afsluiten met Greens. En er waren bepaalde zaken verdeeld. De cultuur ging naar Greensloon en jou helden het onderwijs binnen. En daar wien de mensen net al hier heel veel wie is mij. De mensen, sommige mensen. Bepaalde mensen winnen. Zullen we even zien naar de beelden? Ja, dat is goed. Op 18 februari jongstleden ontvingen wij het trieste bericht van het overlijden van de kunst en cultuur in Friesland. Het is donderdag 16 maart als 2 commissies uit de Friese Staten het onderwerp bespreken. Een soort voorbereiding op de beslissende vergadering van morgen. Niemand is tevreden over de procedure, die is niet democratisch geweest. Maar er lijkt zich een kleine meerderheid af te tekenen voor het akkoord. Dan breng ik thans het akkoord in stemming. Wie is daar tegen? Naar mijn taxatie is dat een minderheid. Kunt u zich daarin vinden? Dan is het voorstel van het college aanvaard. Ja, dus u hoort het, dat was het voorstel van het college van gedeputeerde staten. Ja. En er was een meerderheid in de staten voor. En het was een pakket, niet alleen van die 2 commissarissen... die elkaars concurrenten natuurlijk ook een beetje waren... maar ook met 5 departementen. En er zat van alles in. En een teerpunt was natuurlijk dat Fries Orkest, maar dat was niet te redden. En toen kwam er dat Noordelijk Orkest, misschien goed om dat toch nog eens te zeggen. Dat kantoor van dat Noordelijk Orkest, dat kwam in Groningen. Maar dat Noordelijk Orkest speelt ook in Friesland. Dus ik dacht, nou... Je vond dat niet slim? Ik vond dat absoluut niet slim. Nee. Maar kun je iets nog even mooi... als je het slim in het Nederlands zou gebruiken, dan vond ik het wel slim. Ja. En de top van de deal vond ik altijd nog dat wij op een gigantische wijze... het hoger beroepsonderwijs in Leeuwarden hebben weten tot stand te brengen in grote uitbreiding. Het feit dat Leeuwarden nu een stad is, geen suffe provinciestad, maar een stad die bruist, waar heel veel jonge mensen zijn. Nou, dat komt onder andere door dat Herenakkoord, door al die studenten die gekomen zijn. Ja, maar de wijze waarop dat gong, de meeste van zijn dat wie achterkamertjespolitiek. Dat was ook zo. Dat klopt, hè? Ja, natuurlijk klopt dat. En waarom dien je dat op die wijze? Omdat het anders niet kon. Kijk, als je over 5, 6 verschillende onderwerpen... met 5 of 6 ministers en 2 commissarissen... als je dat in het openbaar gaat gooien of iedereen erbij betrekt... dan is de een daarvoor en voornamelijk die ander tegen. Dan komt er dus nooit iets van terecht. Dus ik heb pas op het allerlaatste moment... heb ik aan het college van GS gezegd... nou, dit is het. Als jullie die goed vinden, nou, dan is het van de baan. Ja. Maar het wie al heel vier goed, vanzelfs. Johien het al heel vier, zo draait het. Dat was natuurlijk dichtgespijkerd, ja.
Als je zorgt naar de judaïsche politiek, hè, waar toch wel wat kritiek is op Biglix de daadkracht en de contacten van dit provinciaal bestuur met onder andere Den Haag. Missen ze dat nou op dit stuit? In die terug in de prikken kind? Nou, dat weet ik niet. Commissaris Jortsma is lid van die heren 17, dus we zien elkaar ook geregeld. Het is een hele harde werker, een hele serieuze man. Ik had dus het enorme voordeel dat ik minister was geweest. En pas op mijn 40ste, was 40, een jong ventje, ben ik naar Friesland gekomen. Maar die mensen in Den Haag dachten altijd nog, misschien komt die vent nog een keertje terug. Ja. Dus het gaf mij daardoor een extra snelle ingang overal. Maar er is toch kritiek nou dat er Rijksgebouwen verdwijnen, Rijksinstanties verdwijnen uit Friesland waai, onder de oren de rugbank. Nou, daar heb ik nog een keer heel wat geschreven. Hoe hing jou dat op dit manier, uit je nodenbaas in, hoe hing jou dat dingen? Ja, maar dat brengt mij in dezelfde situatie waarin u me eerder probeerde terecht te laten komen. Als ik zou zeggen, ik zou het zus of zo hebben gedaan. Hè? Wie schiet daar wat mee op? Nou, weet ik niet, maar het is misschien wel, het is voor u zo'n Friese Borgen misschien ook wel lekker om te weten dat er nog wel eens wat regelt. Nou, kijk eens, het zal vast zo zijn dat ook op dit moment dat contact met de rechtbank en met het Hof, dat er is. En een heleboel van die Friese rechters en advocaten willen ook het liefste dat die zaak niet onderuit wordt geschuffeld. Want ja, voor het noorden was Friesland altijd anders. Had je dat prachtige Hof niet kunnen hebben, daar op het Zeiland, was het de stad van het noorden geweest. En is er ook altijd een goed contact geweest met de rechterlijke macht. En ik ben ervan overtuigd dat ook dat contact nu gewoon doorgaat. Maar je hebt er ook niks aan om in het openbaar te gaan roeptoeteren. Als de commissaris zou roepen, dit en dat is een schandaal, of zus of zo moet het gebeuren. Dan schiet je niks meer op. Nee? Nee, dat heb ik nooit gedaan. Nee, maar mis je dat net, dat netwerken, dat er eens even naar Den Haag? Nou, dat mis ik niet omdat ik dat nog steeds doe. Ja, ik kan het niet mooier maken. Nee, maar ik voor Friesland. Waar ben je nou concreet voor Friesland mee aan de gang? Kun je dat vertellen? Nou, ik doe een paar dingen in Friesland, maar die spelen zich heel erg in Friesland af. Hè. Bijvoorbeeld een van de grote, het Friesland College, van die grote conglomeraat van allerlei opleidingen. Daar hebben ze mij gevraagd van, zou je dat contact wat wij willen hebben met het bedrijfsleven, ook voor stageplaatsen, zou je dat mede vorm willen geven? Dus dat doen we en dat loopt echt super. Ik zeg ook altijd bij die vergaderingen, ik wil ook een paar van die jonge lui erbij hebben. En dan zeg ik tegen die jongens en meisjes, een beetje verlegen en zo. Sommige brutale gasten zitten er ook tussen. Ja, nou kan je zeggen wat je vindt. Als je zegt, dit is een rotzootje, moet je het ook zeggen. En waren ze dat? Ja, doen ze. Ja? En wat zei je dan? Ja, dat zeggen ze rechtuit. Ja, maar wat vind je ervan dat ze dat doen? Ja, en dan vraag ik vervolgens aan die leraar, hoe kan het nou? Ja. En waarom is dat zo? Dus het inspireert ook, hè. En ik ben voor een aantal bedrijven ook in Den Haag actief. Ja. Arriva is een van die voorbeelden waar ik adviseur van de directie ben. Ja, want als we het daarover hebben, hè, we hebben het krek een beetje hoe dat achter keer gewoon, hè, dat herenakkoord, dat je dan toch maar ook al wat regelt. Je zegt de laatste tijd dat wat transparanter mat en dat bepaalde mensen daar wat zin de lampen in, dat het net heel goed gaat, dat het kwartje de verkeerde kant op valt van de achterkamertjes, nou bijvoorbeeld vriendjespolitiek of belangenverstrengeling. Noem eens een voorbeeld. Nou, we hebben even wat op een rietje gezet en ik wil graag van jou weten of dat is zoals ik dat zeg. Ja. Zijn VVD'er en ex-wethouder van Roermond, Jos van Rij, rint een rechtszaak omdat hij verdacht wordt van belangenverstrengeling. We doen hier of hier hel en verdoemenis is uitgebroken in Nederland. Maar zo functioneert het. Alle benoemingen. Begin 2015 kost het een deal met topcrimineel Kees H., staatssecretaris Fred Teven en minister Ivo Opstelten van Justitie de kop. In november 2014 komt Kamerlid Mark Verheijen in opspraak. De VVD-politicus zoekt duizenden euro's aan foute declaraties in Tjenneha. En in 2015 stapt Loek Hermans op als senator, omdat hij verantwoordelijk is voor het faillissement van zorginstelling Mea Vita. Ik zal met pijn in het hart afscheid nemen, maar ik vind dat ik mijn verantwoordelijkheid moet nemen. En hierbij laat ik het. Ja, er gebeurt zelfs volle meer in het politieke landschap. Ik weet, we hebben er nou even wat VVD'ers uithellen om
Sinterlitten van. Gezelligheid. Nou ja, om toch jouw reactie daarop te Nou, dat peilen. wil ik Want best als we zeggen, nou, hoe dat je iets gong en je vertellen, ik moest wel maar een peermeester aan tafel, als koe het net. Ja. En dan moet je het aanspraken. Ja. Het kwartje valt echt wel de verkeerde kant op. Nou, Mark Verheijen, als we daarmee beginnen. Nou, je hoeft ze net alle hier te nemen. Ik wil gewoon eigenlijk wel van jou een beeld hebben. Hoe zorg je hier nou? Nou, je eigen partij, dat dan in een iertijd zo volle drek naar boeten komt. De heer Verheijen is op een gegeven moment in de krant gekomen. Dit en dat enorme stukken in die kranten. Zodat de leiding van de partij heeft gezegd eerst van, we staan achter je. En vervolgens, we gaan het nakijken. Nou, er zijn allerlei onderzoekingen geweest. Ja. Hè? Ook door de officier van justitie. Niks van overgebleven. En die arme jongen, die zit nu thuis. Ja. Ja? Dus ik vind dat hij een tweede kans moet hebben om terug te komen in de Kamerfractie. Laat ik dat eerst maar zeggen. Het tweede, noemt u die bonnetjesboel daar op justitie. Dat is heel raar, hè? Dat de minister het juiste getal niet wist. En dat ze niet konden. Hoe kan dat nou? Ik denk dat als daar de toenmalige secretaris-generaal Demmink nog aan het bewind was geweest, dat dat nooit gebeurd zou zijn. Dus dat zit toch in dat departement niet goed. En Jos van Rijden ook, daar bent u maar dat ben misschien wel de man die jou heel goed kennen. En wij denken, gong dat Jet iets zei. Hij zei dat gewoon, hè? Dames en heren, zo ging dat gewoon. Daar is het voor mij heel moeilijk om iets over te zeggen, want die procedure is aan de gang. Snap ik. En je moet niet als een rechterlijke procedure aan de gang is, daar doorheen toe te. Dat vreeg ik net van jou, dat jou exact bij alles weten of het klopt. Nevens de wet ja of nee, maar de sfeer die eromheen zit, dat wil ik van jou weten. Ja, maar dat is natuurlijk heel vervelend. Dat, als je dat zegt? Nou, precies. Ja, natuurlijk is het heel vervelend. Zeker als je weet, voor hij geldt dat, dat er nauwelijks wat aan de hand is. Ja, laten we dan Hermans nemen. Maar Mea Vita. En dat hij opstappen moet als fractievoorzitter van de Eerste Kamer. Hoe zeg je daar nou? Nou, dat is voor hem een ramp natuurlijk. Kijk, dat Mea Vita is niet goed gegaan. Nee. Waarom zou je dat ontkennen? Dat erkent hij zelf ook. En hij is heel, in die zin heeft hij het voor zichzelf heel, scherp laten spelen. Dus zeggen, dan ga ik ook uit de Eerste Kamer. Dat is een opoffering ook. Hier dat net van je hoeden? Nee, daar ga ik niet over. Hij heeft dat besluit genomen. Ja. En het is, daarna is er nog weer dat gedonderjaar geweest over dat burgemeesterschap ergens. Waarvan eerst de commissaris het had geregeld met de fractievoorzitters uit Zutphen, geloof ik. Hè? Fantastisch dat we meneer Hermans als burgemeester kregen. Nou, toen kreeg iemand ineens de zenuwen en het feest ging niet door. Dat lijkt ook maar is dat dan een smet op de VVD? Hè? De partij die het in één keer toch een heel soort meest werd. Ja, dat ben zakkenvullers, dat is... nee, ik denk niet. Ja, sommige mensen zullen dat misschien vinden, maar ja, je kunt, ook in andere partijen gebeuren dat. Maar het is wel heel vervelend. Ja, het is en wel vaak dezelfde kleur. Ja, de laatste tijd, dat is waar. Nou heb je zelf ook een middenperiode gehoord, denk ik, maar het bouwfonds, bouwhuis... Nou, bouwfonds is iets heel anders. Ja, weet ik, maar een bouwfonds. Maar het ging om bouwstaten 4 vinden. Ja, je had vroeger het bouwfonds Nederlandse Gemeente. Ja, begreep ik. Daar ben ik president-commissaris van geweest. En dat maar laten we nou over die zaak hebben waar jou ek op vingerstik binnen uiteindelijk vrijsprutsen binnen. En dat fonds dat gong failliet en de mensen kregen een yield net waarom, de investeerders. Hoe wie dat voor jou? Om toen in één keer weer in het eigen van... Het ergste vond ik dat voor die mensen zelf. Maar we hebben toen die bouwcrisis gehad en er was er op een gegeven moment geen redden aan. Heel vervelend. Ja. En dat mensen dus dan boos op mij waren en verdrietig, dat kon ik me nog wel voorstellen ook. Ja. Maar had je zegt nou je persoonlijke status in, er ben mensen zeggen, hier dat ik net wel maat. Nou, die mensen waren er ook, dat klopt. Viel je dat zelf ook? Heb je er spijt van uiteindelijk? Ja, achteraf kun je er wel spijt van hebben. Maar ik vond dus niet alleen. Ik vind Bouwhuis een echt een hele goede ondernemer. En ik had er ook vertrouwen in. En hij heeft mijn vertrouwen niet beschaamd. Maar hij is in de situatie terechtgekomen dat het... maar jou hier de miljoenen inzetten? Ik? Ja? Nee, ik had zelf geen... dat soort dingen doe ik nooit gewoon. Nee. En zeker niet dat je in bedrijven waar je zeker een bestuurlijke functie hebt... dat je daar ook nog een dubbele pet op hebt door daar aandeel in te hebben. Dat kan niet. Nee. Maar dan zit je weer eigenlijk de eigen van de storm. Heb je dan, zoals je dit doggen, zoals dit boekje Hans Wiegel en de media, heb je er wat aan? Hoe al die ervaring die je dan... Ik heb dat boek er niet op nagelezen. Nee. Ziet er een tip in? Altijd eerlijk wezen?
Ja, en dat betekent wat je zegt moet waar zijn. Dat betekent niet dat je alles moet zeggen, altijd. Dat heb ik van de heer Schmelzer geleerd. Ja, dit was wel iets vervelends. Ja. Afsluiten, je bent net veroordeeld, maar er wil ook de proceskosten tellen. En dan zeg ik jouw listje nog even van nevenfuncties. Hè? Dat worden er heel iets minder. Stik of 12 nog, nou dat is redelijk, denk ik. Dan heb ik nog wat te doen. En dat doe je dan vanuit huis, oude keer? Nee, natuurlijk niet. Als je vergadering Nee, snap ik, maar jou zit er dan thuis en dan heb je de voor hele een aantal bedrijven waar ik bij ben, dan vergaderen we in Brussel of in Luxemburg. Maar neem je een stapje waarom? Dat je 24 binnen haast 74? Door je tuiken? Ik heb minder functies dan vroeger. Toen had ik echt best heel veel. Ik vond het ook fantastisch. Ik vind het nog steeds fantastisch. En wat ik heel leuk vind de laatste tijd, dat ik politieke commentaren geef, columns schrijf. Voor bijvoorbeeld de Post Online. En morgen kun je in de Volkskrant een stuk van mijn hand lezen. Waarover? Geheim. Geheim. Krijg ik de primeur net? Nee. Nou, dat is schande. Nee, dat zit ook in het boekje. Die krant die komt morgenochtend uit. Dan ga ik nu niet zeggen toch van dat komt. Koop die krant, zou ik zeggen. Maar jou hebben eigenlijk alles hoe je heen van een snijsbaan. Een man die het goed gaat. Is dat ook zo? Viel je dat ook? Wat? Een zondagskind? Nou, ik heb in mijn leven dingen meegemaakt die ik niemand toewens. Maar ik ben in mijn carrière wel succesvol. Niet alleen geweest, nog steeds. Ja? Ja, vind ik wel. Ja. Zo, door die stukjes schrijverij, dat vinden toch mensen mooi. Volg dan weer uit voor dat ik, zondagochtend aanstaande weer eens een keer bij WNL zit. Vind ik ook leuk om te doen. En mensen schrijven dan ook brieven, die krijgen ook een brief terug. Geen e-mail, want ik heb geen e-mail. Nee. Computer heb ik ook niet. Ik heb nog een oude postduif in dienst, maar die houdt er binnenkort mee op. Maar ik ga nog even door. Ja. Dus de laatste vraag van mij, wanneer is het orakel stil? Nou, als je niet meer praten kan. Hè. Ja. Kijk, ik heb dus als je een beetje krakkemikkig wordt, dat is niet altijd het allerergste, kun je met een stok lopen. Maar gelukkig is mijn kop nog goed. En dat is mensen die in hun familie mensen hebben die dat niet meer hebben. Dat is pas echt heel erg. Ja. Oké. Nou, bedankt voor deze wijze lessen. Wiegel, mooi het strikje. Ja, mooi hè? Ik wens je nog een heel soort succes. En laat het orakel nog lang terug orakelen. Het was een leuk gesprek. Dank je zeer. Ja, dit wie bient. We zitten weer op, 24 minuten, maar Wiegel, samen voorbij. Grote dank om je gast en jou dank voor het zien. En ik wens je een hele mooie jongen verder. Ja, ik wil meer van weten van. Ja. Het is echt snel voorbij. Ja. En ik moon een 1-op-1 peteer in Bient. Dan mooi commandant van het Frieske bataljon. Majoor Rijn Faber van Minderskeer. Ben benieuwd. Nou, maar moet maar even zien. Ja, toch wel.